Duizenden stemformulieren en haast 100 vrijwilligers. In de campus in Amwoord wordt er toonsdje centraal op kandidaatniveau teld. En dat had nogal wat voort nierde. Nou, het voordeel voor ons vinden wij dat wij inderdaad hier mijn frisse ploeg staan, die op nijtellen kunnen, uitrust binnen. Nou ja, en dat er dan minder fouten voorkomen bij het tellen. Dus elke tafel krijgt zijn eigen box, het eigen stembureau, of tenminste een stembureau om te tellen. Die moet ze tellen, kleermaatje en dan pas krijgen ze een volgende box, een nieuw stembureau om bij te tellen. Zo er ook altijd in Amwoord is, zo restig is het in het gemeentehuis van Boetenpost. In de gemeente Achtkarspelen is het juist een kwestie van controleren. Want daar hebben ze om 4 uur van de maand terugteld en binnen stem per kandidaat al bekend. We gaan ook van de morgen eerste zitting over provinciale staten. Daar verwachten we net volle verschillen in. We hebben juist Janne al even een voorcontrole die en dat ziet er heel goed uit. Vanmiddag is de zitting van het wetterskip en daarvan verwachten we toch wel dat een aantal stembureaus herteld worden moeten. De opkomst van de provinciale statenverkiezingen en het wetterskip in Friesland is zo'n 1987 net meer zo heeg geweest. Dat zwaargen op een aantal stembureaus voor lange riegen en papierkrapte. We hebben voor 80% papier besteld en op de duur kreeg ik telefoon van nou, binnen ik nog stembiljetten, want wie binnen aast een keer terugin. Hè? Maar ik dacht, nou, dat mag makkelijk kennen, want de laatste keer weer roen 54, dus ik denk, ik heb papier genoeg. Het is al je correct goed gaan, dus daar ben ik blij om. 1, Bart van Wijk.